Planet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag hebben wij meneer Jorai in de studio bij Cultura TV. Meneer Jorai, u heeft laatst de echtscheiding te ondergaan. Ja, helaas, ja, helemaal. Oké, en wat is het resultaat? Het enige resultaat dat is, even kijken, de rechter heeft hier een bescherming bewezen aanvraag gevonden. En dat staat op naam van mijn ex-vriend Marciano. En wij zijn getrouwd in 2010, ja. En in 2010 zijn we getrouwd en wij zijn gescheiden in 2025, dat is in de maand van januari. En de rechter heeft besloten dat hij smaad en lastende en ja, beledigingen uitschelden worden en beledigingen gaan uithalen. En dat hij door de rechter voor 10 tot 20 vierkante meter is gevonden dat hij niet meer in de omgeving daar mag komen. En dat houdt deze beschikking in. Wanneer hij bij me komt, dan moet ik de politie gelijk inschakelen en dit ook aantonen dat mijn beschermingsbevelbeschikking ik hier ter plekke heb. En dat de politie ook komt, hardhandiger om maatregelen te treffen tegen dit soort personen. Ja. En natuurlijk, waarom heeft u dan ervoor gekozen om bij Cultura TV dit bekendbaar te maken? Is er een reden daaraan toe verbonden? Ja. Kijk, ik was met deze man hier sinds 2009. Vanaf 2009 waren we tot en met 2023. Vanaf 2024 begon er een heleboel ruzie tussen mij en hem te ontstaan. En we zijn reeds bijna 10 jaar lang samen, meer dan 10 jaar lang samen doorgegaan.
En het ging erom dat hij een heleboel dingetjes ging uithalen. En ik hem keer op keer waarschuwde omtrent. Hij heeft niet naar me geluisterd, hij heeft ook niet gehoor gegeven. En ik heb de reden waarom ik bedoel om naar Cultura TV te komen, omdat ik zie dat personen met een vrouw in huis en een gezin in huis die misbruik proberen te maken van homoseksueel en lesbisch. En ik vind wel dat de overheid en de regering en het ministerie van Justitie en Politie en de huiselijke geweldafdeling maatregelen deze dorpen moeten gaan treffen, want het gaat echt niet de goede kant op. Want ik las een bericht in Suriname dat een homoseksueel partner beide gestapt zijn naar de rechter. En ze zijn gestapt met de rechter wederom, omdat ze wilden hier trouwen. Maar ik heb gehoord dat volgens de burgerlijke wetboek het niet nog is hier gedaan en het niet in de wet is nog genomen. En men heeft nog geen wet of geen maatregelen tegen deze personen getroffen. En wederom kunnen deze soort mensen niet trouwen. Maar ik moet u één ding wel zeggen, kijk meneer Krishna, dat kijk, de Almachtige heeft sowieso een vrouw en een man gemaakt. Ja, toch? Maar laat me u wat vandaag duidelijker en dan eerlijk vertellen dat homo niet een persoon is die zelf zo wordt. Dat ding is vanaf je geboorte af en dat ding is je ziel en je hormonen, dat bepaalt dat. En sommige mensen vertrouwen daar niet. Maar ik moet u wel één ding zeggen, kijk, dat in Suriname vind ik dat mensen te veel achter zijn. En te veel, weet je. Inderdaad is het een taboe hier binnen Suriname, maar als we ook kijken, lopen de meeste mensen met geloof. Want het is volgens het geloof verboden om met dezelfde geslacht een band te hebben, relatie te hebben. Wel, ik ga u eerlijk zeggen, kijk, ik heb het wel aangenomen dat bij moslim en bij de hindoes. Kijk, bij de hindoes is het nog niet zo bekend, zie je. Er zijn geen regels, er zijn geen wetgeving daar tegenover gemaakt. Maar bij de christenen en bij de moslimgemeenschap en broeders en zusters, ik ben ook sowieso van de moslim afkomstig, vanaf geboorte tot mijn 30ste jaar leeftijd ben ik nog steeds moslim. En eigenlijk mag het wel eigenlijk niet bij ons in het moslim en het islam, maar laat me dit van duidelijk zeggen, kijk, mensen die homo zijn en die lesbisch zijn, die zijn non-actief. Ja, en non-actief en je bent laat me het zo zeggen, je bent buiten het geloof uitgeschakeld is. Ja, en ik neem ook aan dat eigenlijk volgens het islam, eigenlijk is het zo dat de homo's en de lesbisch eigenlijk niet toegestaan is aan ons geloof en zulke mensen moeten doodvermoord worden. En als ik dit strekking van woorden hier wisselt met dit wat gezegd wordt, is dit aan de mensenrechten schending. En dit is tot de gelijke rechten van de mensen en dat is eigenlijk iets waar hier aangepakt moet worden en bij elk geloof. Want ik vind, als die persoon een homo is of een lesbisch is, laat die persoon in zijn doen en zijn laten en zijn waarde. Ja? Laat die persoon is dat, laat hem maar in zijn waarde en in zijn doen en zijn laten. Zodra je die persoon niet lastig kan vallen of die persoon geen zaken bij je brengt en jij weet van nee, je bent niet van die type daar, ga niet. Maar ik moet je één ding wel zeggen, meneer Krishna. Er zijn heel wat mannen die vrouw en die kinderen hebben in hun huis. En daar net nog proberen ze met homo's te gaan. En niet hier alleen in Suriname, maar overal ter wereld. Maar om even een vraag naar u, persoonlijk naar u. U zegt het is vanaf geboorte. Maar denkt u dat God eigenlijk die er tegen is, iemand zou maken met, ja, een heer zou maken met al deze hormonen om dus vervolgens weer met de Heer te gaan? Alhoewel God weet dat dat strafbaar is. Denkt u dat dat wel een beetje pluis is? Kijk, ik ga eerlijk zeggen, het is niet strafbaar. Niet strafbaar en God heeft wel eigenlijk gezegd van er is sowieso een koppel gemaakt en die koppel houdt tussen de vrouw en de man. En dat staat bijna in iedere boek geschreven. Niet bij geen enkele geloof staat het erin dat man en vrouw mag. Maar er zijn heel wat mannen die dat gewoon zo willen gaan doen. Het zijn personen die zo geboren. En ik geloof eraan, ja. Waarom zeg ik dat? Ik heb met een heleboel mensen gesproken. En mensen zoals juristen, doktoren,
Het zijn professioneel en het zijn professor ook. En ik heb met mensen gesproken die doktoren zijn. En ik hier alleen, maar in het buitenland heb ik ze ook horen. En we hadden via TikTok en nog via een callgesprek, via WhatsApp hadden we dit ook besproken. En ik moet u helaas ook zeggen dat er is ook een familielid in mij die dokter ook is, dokter Anders. En hij geeft ook aan dat hij niet is die opzettelijk zo is. En ik vind, zowel vrouwen, zowel mannen, en zowel ouders, zowel moeder, zowel vader, ik respecteer je op je. Je noemt dit dus anders als je nou homo en omdat je nou lesbisch dat inculkeren. Nee, je moet het niet zo doen. Waarom zeg ik dat? Het zijn ook mensen. En jij als moeder en als vader, als je niet eens gaat en je zegt je bent tegen, dan vraag ik me wel, wat voor moeder of wat voor vader ben je dan? Want dan ben je een non-actieve moeder bezig die je zo gaat moeten verdedigen op dit manier, vind ik. En het is onacceptabel. Althans bij mij dat ik wat zeg. Als we kijken naar Suriname, is het vaak zo dat de mensen niets willen weten over homoseksuelen en de alfabetische volgorde daarbij hoort, dus de LGBTQ en zo. Maar we zien vaak, oké, dat is wat u zei daarnet, een case die is gehaald door een koppel die getrouwd is. Denkt u dat het eigenlijk binnen Suriname geaccepteerd zal zijn? Natuurlijk, al wordt het binnen CBB ingeschreven, maar denkt u dat de Surinaamse bevolking toestemt? Laat me dat ene duidelijker maken, dan ga ik het duidelijker zeggen. Kijk, de mensen sowieso, dus laat me zo zeggen, de samenleving en de Surinaamse volk, die gaat nooit met oneens zijn en zeggen van ja, ik ben niet eens met zo'n wet. Ik vind, los van homoseksuele wet en los van trouw van deze soort mensen, om hier toegekend in onze wet, om te zeggen van ja, dat het toegewezen mag worden in onze Surinaamse grondwet, in onze boek en in onze wetgeving regels, zoals een maatregel wordt getroffen, dat we zo moeten kunnen. Dan zeg ik dat jij als samenleving niets te willen hebt. Want als de staat en de rechterlijke macht en de overheid zegt, ik wil het wel en ik keur die wet goed en we gaan ervoor moeten stemmen. Dan vind ik die kleine man of die kleine vrouw daar gaat giechelen en babbelen en allerlei verhaaltjes en allerlei moesjes gaat moeten uiten tot een bepaalde misnoegen. Ik zeg, liever ga je niet ervoor, want de staat bepaalt daar uiteindelijk. Ja. Wanneer heeft u ontdekt dat u eigenlijk mannen aantrekkelijk vindt? Boy. Want kijk, waarom ik u dit vraag, heeft u nooit gezien van hé, die dame is mooi boy, ik kan mijn kans nemen, weet u. Is het nooit in u opgekomen dat u, wanneer u mooie vrouwen ziet, tenminste? Meneer Wiesman, dat moet ik eerlijk in zeggen. Want ik zie dat u aan het glimlachen, dus het kan dat u een mooie vrouw heeft gezien ergens of zo. Kijk, ik ga u wel eens zeggen, ik ben 29 jaar momenteel, ik word straks 30. Kijk, ik heb hele lieve dames, vrienden, kennissen en bij verschillende bevolkingsgroepen heb ik het. Ja toch? We zijn gewoon vrienden, we wandelen, we eten, we drinken, we bellen zelf. Ik ga soms bij ze chillen. En ik zeg altijd, kijk, een vrouw is een vrouw kan een moeder zijn. Het mag niet uit bij welke leeftijdsklasse dan ook nog zijn. Een moeder blijft een moeder en een vrouw moet je altijd respecteren en waarderen. Maar bij mij gaat het erom dat ik een vraagje heb gesteld gekregen of ik van vrouwen houd. Oké, althans ziet men het aan mij of aan mijn gedrag of aan mijn manieren of aan mijn doen en laten of aan mijn handeling dat men me ziet of ik man ben die tot een manspersoon hoort, die tot een vrouw zou kan moeten zeggen dat ik een dergelijke relatie heb of ik in een koppel ben. Absoluut niet. En ik ga mensen niet voor de gek houden hier omtrent. Ik ga het gewoon moeten verdedigen. Omdat een videootje van mij en althans van mijn vriend viraal ging. En dit is niet mijn eerste vriend, dit is mijn tweede. En ik moest gewoon lachen. Want er zijn een heleboel dingetjes geschreeuwd, gezegd. Mensen vroegen me ook. En ik zeg, als mijn moeder en mijn vader me hebben geleerd dat ik openlijk en eerlijk hier omtrent moet gaan en moet zeggen, dan ga ik het altijd doen. Want dat heeft mijn vader en mijn moeder me geleerd. Dus ik denk niet dat ik ooit ga zeggen, ja, ik hou wel van een vrouw, ik heb met een vrouw een relatie waarvan ik weet, ik ben niet zo, ik ben een gay. Iedereen ziet het aan mij, iedereen weet het. En ik ga altijd oprecht en op eerlijkheid lopen en zeggen. Oké, en natuurlijk hebben wij ook elke, denk november nog, of oktober is die Pride Month. Waar ze dus massaal op straat lopen en zo.
De mensen hebben ook heel veel problemen daaromtrent. Er zijn ook heel veel communities binnen Suriname. Maar Surinamers zelf zien het als een taboe. Toch? En er zijn ook zoveel voorlichtingen gekomen, zoveel mensen hebben gesproken daarover, maar we zien toch geen verandering. Denkt u dat door een paar woorden van uw kant uit, een paar inschrijvingen binnen CBB, de mindset van een average Surinamer kan veranderen? Dus daar ga ik u eerlijk in zeggen. Kijk, Suriname is die een mind heeft, maar die mind is niet gekoesterd en die zaken zijn niet goed gestructureerd en die zaken zijn niet goed door elkaar gehaald om tot een bepaalde dergelijke besluit te komen. En de besluit kan wie alleen nemen? De staat. En ik zeg altijd weer, wij geloven in een grondwet, wij geloven in de trouw van de Republiek Suriname. En als we kijken naar herpubliek, en als we kijken naar de Caribische gebied en buitenland, dan is het verschil bij vergelijkingen van dit de veelste malen anders en dan hier. En dan ga ik dit zeggen, dat men ziet dit als een taboe en als een vloek en als misschien een hippie. Of ik weet niet, misschien als wat zij bevinden hiervan. Ik heb geen woorden om te gaan beoordelen. Maar ik zou wel tegen zeggen, kijk, homo's en lesbisch blijven homo's en lesbisch. Je gaat ze nooit maar kunnen veranderen. Weet je hoe gaan ze niet kunnen veranderen? Dat ding ligt niet aan die mensen dat ze zich dood gaan maken, dat is het einde. Nee. Het ding is, als die mensen geen willekeur hebben om te gaan veranderen van gedachten en van hun leven en om een ander leven te gaan starten, dan kan ik al best wel voorstellen van nee, laat liever zo'n persoon gericht in zijn doen en laten in zijn waarde, laat die maar verder gaan. Jij moet ervoor zorgen als man of als vrouw persoon dat je in die persoons richting niet meegaat. Ik ken natuurlijk een paar mensen die in hun jonge jaren natuurlijk, ze hielden van dames en zo. Maar naarmate ze ouder zijn geworden, zijn ze ook de homoseksuele kant opgegaan. Wat is dat dan ook? Is het een plan van God? Of is dat de geboorte? Of is dat een eigen keus? Want ik zie het dus eigenlijk als eigen keus, zal ik zeggen. Maar wat is uw mening daaromtrent? Nou, dan ga ik even wat voor jullie lezen wat ik hier heb laatst opgegeven. Ik heb een zekere politieagent hier, was, ik denk 22 of ik denk 21 jaar ouder en die bleef op komen wijnen. En die was samen met mij, die in het dagelijks leven spraken, we belden. En hij zei me, hij heeft een vrouw, en hij zei, zijn vrouw weet bliksemsgoed dat hij ook een andere partner had. Maar dat ik hem die vraag daar heb gesteld en ik heb gezegd van, kijk, vertel me eens, weet je vrouw wat voor een partner buiten heeft? Ik zeg, nee, mevrouw weet het niet, ze moet het ook niet weten, want als ze het weet, kunnen we uit elkaar gaan. Ik zeg, het is niet goed wat je doet. Ja, het is niet goed. Kies en maak een keuze voor één persoon, niet voor twee, voor de eerste, voor de tweede, derde persoon. Nee, je moet een keuze maken voor één persoon omslaan. En als ik dat zeg, dan is niet dat je gevoel of je ziel of je hart als een speelgoed genomen moet worden. Nee, het is niet makkelijk. Ja toch? Want je kan niet weten dadelijk wat er in de toekomst gaat gebeuren, dat je die persoon zijn hart breekt en je die persoon laat, dat die persoon dood te komen overleden wordt of je zelfmoord pleegt. Wat kan gebeuren? Ja, dat is heel diep gegaan. Maar ik begrijp dat punt dat u wilt maken. Maar u zegt, u heeft met veel mensen contact die een relatie hebben in huis, een vrouw hebben, maar buiten ook een ander partner zoeken. Eigenlijk als ik luister naar u, dan kent u vele mensen die dus dan zo zijn. Ja. En hoe roept u zulke mensen? Want in het Surinaamse, dus Surinamofo, zouden ze zeggen ondergrond. Nee, het is geen ondergrond, het is een biseksueel. Die gaat bij een vrouw, plus die gaat bij een man. Maar, dat ding is, laat me dan kort een beetje dieper uitleggen. Kijk, ik heb een vrouw in een huis. En ik heb een vrouw, en als ik wil, ik ga met een man en ik kan met een vrouw gaan. Ja, toch? Mijn vrouw, nog mijn broer, nog mijn familie, nog wie dan ook het mag zijn. Niemand gaat me niks kunnen doen. En uiteindelijk is het wat? Is de willekeur aan die persoon. Ja, toch? En die vrouw heeft niets aan te zeggen. Want weet je wat houdt dat? Als die vrouw dadelijk die man iets aandoet. En als die man dadelijk wordt geleid dat hij zelfmoord gaat plegen. Die vrouw gaat de bak in.
Daarom zeg ik, dat ding is een ding, is een gevoelige ding. Daarom moet je iemand nooit proberen pijn te doen. En wees er dan ook dat je die persoon probeert pijn te doen. Maar dat ding is een gevoelige ding, zeg ik weer. Kijk, hier in Suriname zie ik vele mannen, hè? Ja toch? Ze zijn man, maar uiteindelijk doen ze wat. Ze zetten valse nagels, ze zetten valse pruik, kleren en allerlei opmakingen doen ze bij zichzelf. Maar hoe roep je zo iemand? Want deze persoon heeft ook een andere naam. Ja, het is een shemale en een transgender. Een wat? Een shemale. Een shemale. En een transgender. En die soort mensen, dat zijn zeer gevaarlijke mensen. En moet ik je zeggen waarom? Zij zoeken naar mannen die vrouw en kinderen in huis hebben en die beste mensen huisten. Kijk, ik ben een gay. Ik ben sowieso van die vrouwenkant ook, maar niemand merkt het aan mij op. En ze gaan het ook nooit kunnen weten. Maar pas wanneer gaan ze het kunnen weten op? Pas wanneer ik ga beginnen te, weet je, ga een beetje gek doen. Of ik ga handelen op een bepaalde manier. En ik bepaalde uitspraken ga beginnen te doen. Dan gaat men weten wel. Of ze het persoonlijk van mij horen, want dan gaan ze het kunnen weten. Maar u bent niet van die groep die eigenlijk valse nagels en pruik zet? Nee. Oh. Ik ben niet geïnteresseerd in zulke zaken. Ik ben een mooie man en iedereen weet het ook. En ik blijf tot een mooie man. Maar van innerlijk en echt, wat ik zeg, ik ben wel een gay. Dat is vanaf mijn geboorte af ben ik zo. Ik ben niet die iemand ben die, ja, ik moet zeggen, ik ben tot een bepaalde leeftijd zo gedraaid. Nee, helemaal niet. Om terug even met u te gaan om een lang gesprek. Kijk, dit zaak hier wat bij de rechter was, is al klaar. Ja toch? En ik moet u nog terecht wat hier omtrent vertellen dat mijn partner, waarmee ik getrouwd was, we waren niet wettelijk getrouwd via de staat. We zijn gewoon in de Hindoestaanse cultuur getrouwd. En dat ding was niet ook openbaar. Dat ding weet alleen wie, mijn moeder en mijn vader. En ja, familieleden die geïnformeerd zijn, die waren terecht bij de huwelijk van mij. En ik ben van Paramaribo Noord uitgetrouwd. Ja, ik ben van Paramaribo Noord getrouwd en ik woonde daarachter New Choice, daar bij Rainfield. Daar is mijn vriend die daar blijft. En ik wil hem graag ook wijzen wie hij is, want hij is bekend ook in de samenleving. En dan ga ik hem even wijzen dat deze zekere meneer mijn ex-vriend was, Marciano. Maar hoe kwam je op het... Ja, oké, ja, u voelt voor mannen, maar waar heeft u die meneer ontmoet? Hoe is het allemaal begonnen? Ik ben heel enthousiast om te horen. Oh, dus u wil me vragen, die vraag daarvan waar ik mijn vriend heb leren kennen. Juist, en hoe? En van waar is die relatie begonnen en hoe precies? Nou, dan ga ik ook dat vertellen, geen probleem is. Want dit soort dingen horen we niet vaak, nee, toch? ik bedoel, het is niet something like you gotta shame. No, you must talk it. Ja, inderdaad. Dus ik ga het gewoon even vertellen. Nou, ik was in Noord, ik bleef aan de Gopperstraat daar. In de buurt daar bij de Mahoniland daar en tussen de Schietbaanweg daar, ik woonde in een appartementhuis. En ik woonde niet daar alleen, ik woonde met vrienden en met Matties. En deze jong heer hier was vanaf toen ik naar school ging, was die verliefd op me. En eerste, tweede, derde keer heb ik het opgemerkt. En waar is het begonnen? Hij ging naar een vaste vriend van me komen, waar ik werkte, dus ik ging naar school en ik ging tuinmanwerkzaamheden verrichten na school. En hij ging daar komen en hij ziet me, hij brengt vaak nog eten voor mij en voor die andere mattie van me en hij vroeg ook naar me waar is je tuinman. En toen zei ik mijn baas van iets klopt niet, want deze persoon komt hier, hij brengt eten voor me en hij wil alleen met me komen praten. Oké, goed. Ik heb hem alleen gevraagd van, kijk, praat en vertel me wat er precies moet gaan gebeuren, wat is precies jouw bedoeling. En toen heeft hij me gezegd, hij is verliefd op me. Hij wil me als een partner. Toen heb ik hem de eerste vraag gevraagd. Ben je zeker dat je zoiets wilt en hoe zijn je ouders? In de eerste instantie zijn we gewoon via WhatsApp aan het bellen, praten, telefonisch. We hebben elkaar ontmoet, want sowieso na school. Ja, zo een aantal keer hebben we ontmoet. Ja. En het moment is gekomen dat ik bijna tot mijn 18e jaar, ja, na mijn 18e jaar, ben ik bij zijn ouders gegaan. Zijn ouders hebben me als een bloem en als een zo'n lieve en zo'n goede persoon en zo'n aardige persoon behandeld. En ze hebben me eten, drinken gegeven, ze hebben zo gezeten met me gesproken, ze hebben me gevraagd, ze hebben me kennismaking ook direct, terecht daar gezien. En ik vond zijn moeder en zijn vader zeer lief. En die vader van me, want die vader hield van me. Zodoende zijn we begonnen dat mijn vriend politieagent was, hij was recherche.
En ja, eigenlijk wil ik over mijn vrienden gaan vertellen wie hij innerlijk is, wat zijn baan is en wat hij in zijn dagelijks leven doet van beroep, weet je. Dat wil ik niet vertellen, want dat is eigenlijk privé. Maar ja, ik vertel het gewoon omdat niemand gaat hem niets willen doen. Hij is politieagent. En ik was met hem. Laat me dat zeggen, ik was de persoon die kwaad was en die lastig deed. Ik was verliefd op hem. Ik had hem gewoon gezegd, ik lust je. Ja, en ik heb hem gezegd, ik vind je leuk. Yo. Ik wil je telefoonnummer. Stop. En hij vroeg me van, Dus, waarom dat is speciaal? Ik zeg, ik wil gewoon met je gaan, weet je. En ik lust je, ik vind je een mooie jongen, ik vind je toch een knappe jongen. En toen is hij met zijn bachelor geweest, toen ben ik geschrokken. Ik zeg, wow, met wie heb ik het te doen? Oké. En ik wilde ineens niet geloven dat hij politieagent was. Ik wil het ook niet geloven, man. Dus Dat wist vanaf die tijd daar tot nu toe. We hebben meer dan 10 jaar lang voorbij gegaan. En mensen kennen mij en hem. Gelooft u mij? En Marciano was iemand die ook bij mij in de partij bekend is, waarvan ik lid ben. Hij is heel bekend en de partij is ook al geïnformeerd. Ze zijn ook op de hoogte dat ik met één van de partijgenoten ook in een relatie zit. Ik zeg, wauw. Zo, ik ben benieuwd om te weten wie. En uiteindelijk hebben ze de juiste resultaten gebracht met die zekere goede meneer waarmee ik een relatie was. En ik ga je eerlijk zeggen, mijn vriend was echt een hele lieve persoon. Marciano, hij heeft me nooit nog gerammeld, hij heeft me nooit nog geslagen. Hij heeft me nog nooit, weet je, bepaalde pijn gedaan. Maar waar ik met hem ben kapot gegaan, dat hij van me heeft uitgelopen. Oh mijn god. Daar dus bij jullie ook is het telt ook uitlopen? Nee, hij heeft van me uitgelopen. Hij heeft van me uitgelopen met een vrouw. Niet met een manspersoon, met een vrouw. En hij had 2 kinderen met die vrouw. En later heb ik dit soort dingen. Maar wie had wie eerst? Had hij die vrouw eerst of had hij u eerst? Ik was de eerste. Oh, je was de eerste. Oh ja, hij heeft het. Ik heb de meerdere rechten op hem tot nu toe. Maar nu niet meer, want hij is niet meer mijn vriend, laat me zeggen. Maar man, nee, ik ben al lang niet meer met hem. Dus ik mag maar zeggen, uit mijn hart wegvegen en vergeten omdat hij mijn vriend is. Nee, we hebben nooit. En ik was de eerste van hem. Daarna is die vrouw gekomen. En die vrouw is iemand die bij mij is gekomen om me te komen vragen of ik iets van weet. Ik zeg nee. En moet ik je ook dat vertellen, als je me die vraag daar stelt, hoe dat van die vrouw is begonnen, dan ga je ook dan daarop antwoord kunnen geven. Dan ga ik even naar luisteren. Ja, nee, ik kan vertellen. Hoe, want... Wel, dan ga ik je eerlijk zeggen, ik was een dagje thuis en dat was op een zaterdag. Ik en mijn vriend waren thuis en we bleven nog steeds daar achter New Choice daar aan de Ringville daarachter. Ik was thuis, ik was bezig te baden. En ik zou net baden in de kamer komen en mijn vriend was weg. Hij was ergens gegaan en hij was een mobiel thuis vergeten. En de telefoon, hij heeft een paswoord natuurlijk in zijn telefoon. Goed, ik ben in zijn telefoon gegaan en iemand belde en niet gewoon normaal, maar met een profielfoto en met WhatsApp heb ik toen opgenomen om te vragen wie je precies bent. Want ik mag natuurlijk weten wie je precies bent. En toen vroeg je wie ik ben en waar is mijn man, dan verbaas je me wel. En nadat die vrouw me gevraagd wie ik precies ben. Toen heb ik haar gevraagd, weet je wel dat eens dat hij jouw man is, maar dat hij mijn ook man is. Hij is mijn vriend, dat ik al 10 tot 11 jaar lang in een relatie met hem zit. En toen heb ik bewijzen voor haar aangetoond. Toen is ze verbaasd en geschrokken helemaal. Toen ze vroeg van, maar is klopt even niet, ik moet tussen jullie beiden praten. Ja? Toen is haar ouders naar mij gekomen en zij is bij me gekomen. En zij heeft helemaal niet met me gevochten, ze heeft niet ruzie met me gemaakt. Maar dat ze bij die 2 kleine bewijzen zijn bij me gekomen. Ik zeg, mooi zo. Dan ben jij een vrouw die wel eerlijk tegenover mij bent. En weet je wat hij me heeft bewezen? Dat mijn vriend waarmee ik 10 tot 11 jaar lang relatie had, dat hij ook een gezin had. En met gezin bedoel ik wat? Dat hij ook een vader was van 2 kinderen. Een zoon van 3 jaar en een zoon van 2 jaar. Dus al die tijden wist ik niks wat achter de rug van mij gebeurt. En nu dat ik erachter kom, dan erkent hij dat hij zijn vrouw ook buiten had. Dan zeg ik, als je een vrouw hebt, dan ga ik van hieruit stappen, dan ga ik weg. Toen is zijn vader me gebeden, zei van nee, je mag niet zo doen. Je kan niet zo doen, want je helpt ons met geld, met eten, met alles. En tot zover wat ik weet, jij blijft hier. Jij was kleren voor mijn zoon, je kookt, je maakt alles schoon, je zorgt voor mijn zoon, voor kleren, voor eten, voor schonen, alles in het huis hier.
Het kan niet. En mijn schoonouders hadden mij eigenlijk beloofd dat die vrouw dan nooit op het trein daar mag komen. Oké, goed. Mijn vriend is een dagje thuis gekomen. Hij zei me van ja, hij houdt niet meer van me. Nou, ik heb het volgehouden totdat ik zie dat het jaar voorbij is. Hij verandert niet. Ik kom met zuivlekken naar huis. Los van zuivlekken. Meneertje gaat in zijn telefoon. Die neemt openlijk telefoon voor mij op. Een heleboel love story gesprekken worden daar gevoerd. En ik zit en ik raak gevoelens aan. En ik hoor en ik zeg nee, dit kan niet. Ik heb niks aan hem gezegd. Ik bleef nog steeds daar in het huis met hem. Ik ben naar de rechter gestapt. Ja toch? De rechter heeft mij en hem in de eerste instantie laten roepen. Ja toch? Terecht is die zaak nog niet goed terechtgetrokken. Voor de tweede keer heb ik wat gevraagd. Ik wil een bepaalde afstand van deze manier nemen. Want hij had mijn kleren en mijn spullen buiten gezet uit het huis. En hij had het huis gesloten en hij is verdwenen met zijn auto. En toen heeft mijn ouder me daar gezet in zijn huis om met ze te gaan slapen. Dus je ziet me, maar ik weet wat ik uit een bepaalde relatie heb meegemaakt met zo'n man. Dat is heel emotioneel als u dit met een man heeft ervaren. Ja. Nog erbij. Maar goed, meneer Durai, dankjewel nogmaals dat u... Nee, even bedankt. Oh ja, zegt u het maar. Wat ik nog wilde zeggen, en ik denk dat ik duidelijker hiermee moet zijn. Kijk, Suriname zit nu in een probleem dat wat ik over die burgerlijke wetboek zeg. Ja toch? Ja. En ik ga u eerlijk zeggen, dan laat het duidelijk eens en voor altijd duidelijk zijn. Kijk, mannen, zowel vrouwen, ze proberen vaak genoeg lesbisch en homo's te beledigen. En ik wil van hieruit wel de zittingregering en de staat en de president en de vicepresident vragen. Vicepresident en president, treft u maatregelen, treedt u hard op. En laat men geen gewaag en geen misbruik en met beledigingen en met lastende en met bepaalde geweld komen tegen lesbisch en homo's. Want men tegen je want die is revita, dat kwam mensen is de afvrouwen naar China of zo. Dat schrijft nou een homo als dat schrijft verbieden. Maar wat gaat hij doen? Hij spreekt zijn heilige pop en hij speelt of als hij achteraf ook zulke rotzooi niet uithaalt. Om zo dieper daarop te gaan, dan, ik heb het al meegemaakt, ik weet en ik heb dit soort leven al ervaren, ik ben al bekend ermee. Ja, want ik heb het al meegemaakt met mijn zekere vriend, met die Marciano, waarover ik het nu heb. En ja, mensen weten van dat ik met een Creoolse heer op TikTok was, ik was viraal gegaan met hem, waardoor hij mijn tweede vriend was, Theo. Oké, daar omtrent te gaan, die band tussen mij waren goed. Maar ik wil de staat wel vragen, en de president wil vragen, en de vicepresident, en de regering wil ik oproepen, ook de regering komt die met harde maatregelen en met regels en met wetgevingen. Want we geloven in de trouw en de grondwet. En we kunnen al lang niet draaien zonder regel en zonder wetgeving. En we moeten deze soort dingen aanpakken. Want vaak genoeg zie ik dat de lesbische en de homo's hier in dit land worden vermoord. Ze worden onrecht aangedaan. Ze worden ook beledigd. En ik wil eerlijk zeggen wel, kijk, de politie die treedt wel hardhandiger op. Maar er zijn bepaalde regels en bepaalde wetgevingen via het buitenland die naar hier ook moeten komen. En ze zich hier ook moeten gaan bevinden. En dat de regels en wetgevingen deze soort goed opkomen tegen de lesbisch en de homo. Want ik zie wel dat vrouwen en mannen wat van die soort mensen dat de politie te veel naar die partijen daar luisteren. Ik vind het is verkeerd. Het is verkeerd. Want omdat een man of een vrouw daar in een relatie bepaalde in goed die partij, nee. Een homo blijft een homo, een lesbisch blijft een homo. Jij als staat en als Suriname en als overheid, jij moet er zorgvuldig gaan dat je maatregelen tegen zo deze dingen moet gaan. Ga en maak eens een beleid hieromtrent, vind ik. Je hebt ook met bepaalde regels. En de regels bedoel ik hier met wat? Bij de huiselijk geweld en bij bepaalde strafartikelen en in de grondwet. En los daarvan, er moet ook regels en wetgeving komen bij CBB. Ja? Dat is toch wat ik de boodschap duidelijker wil geven aan de regering en het ministerie van Hof van Justitie en aan de rechteren en aan de juristen. En de president en de vicepresident dat u wel uw beleid moet gaan verstippelen, u moet een beetje
een beetje diep ingaan met die beleid. Want die beleid is zwart als ik omtrent hier praat met de homoseksueel en met de lesbiseksueel. U moet wel gericht een beetje komen om met maatregelen tegen deze persoon te komen. Want wij moeten ook ons veilig en vrij en niet gestoord worden door bepaalde doelgroepen. Ja toch? Zoals hun niet verwachten. Dat. Oké. Ik hoop natuurlijk dat er geluisterd wordt naar u. Ja. Maar goed, meneer Jorai, dankjewel voor uw tijd. En dat u ook hierover een beetje heeft gesproken. Kijkers, laten jullie weten in de comment-secties wat jullie hiervan vinden. Als de regering van Suriname, de huidige en ook de komende natuurlijk, iets moeten doen hieraan. Laat me weten. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV met Anwar Jorai in de studio. En ik wens u een fijne dag verder. Dank u. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Una de Westra Namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In Meati, Srana. www.kulturu.com for the generation.